Humpa, humpa. Hallo, dit is het Limburgs weermeidje met het weer voor de komende dagen. En het is schoonzicht, dus de wijk is weer doormidden. Vandaag wordt een flat sunke, zo hier en dan, maar het wordt overwegend gries. Vanaf 17 uur toeneemt de kans op regen en 12 graden. Donderdag 12 graden, half bewolkt en maar 20% kans op regen. Vrijdag zwaar bewolkt, de kans op regen neemt in de loop van de dag toe. Het is zo'n 13 graden. Zaterdag 15 graden, maar heel erg grijs en langdurige periodes met regen. Zondag 10 graden, half bewolkt. En dan nu de uitjes. Vrijdag buiten try-out in café Zaal Gerards in Gratum. Ook is er Woodstock in café Live Club Woodstock in Brunsum. 20 jaar wordt er gevierd. Zaterdag in de Kronkelrock in de Reuniegebouw in Geleen. Blues en hardrock. Ook zaterdag bij Stoks Tuincentrum in Remeun meet en greet met Stitch. 14:30 is hij daar te zien. En dan zondag. In café Zaal Bergerac kan ze meedoen aan een winterwandeltocht. Dat is allemaal in Sint-Odylienberg. 2 november, 14 uur, in de Botanische Tuin in Kerkrade is voor de kinderen een tafelpoppenspel. Herfst in het kleine dierenbos. Nou, genoeg te doen, sowieso nog hier en daar Halloween-tochten. Ik zou zeggen, maak er een spooky weekend van en tot de volgende keer. Hoi hoi!